Op een haar na, door Graham Blackett. Vertaling, Joke van den Berg. Duurt het nog lang, James? Kom. Heb jij de badkamer nodig? Nee, maar je weet dat ik het vervelend vind om alleen te zitten wachten. Als je opwindt over de komst van mijn broer, hoop ik dat je het nog even kan uithouden. Hij is altijd te laat. De enige manier voor hem om indruk te maken. Nou, James, kom dan alsjeblieft uit de badkamer. Ik heb er een hekel aan om op afstand te converseren. Bovendien heeft hij geen richtingsgevoel. Als kleine jongen had hij al moeite met zijn broekspijpen. Ik snap werkelijk niet waarom jij altijd op die manier over hem praat, James. Het is je broer. Als je praat over iedereen zo. Zolang ik met je getrouwd ben, heb ik je geloof ik nog nooit iets aardigs over iemand horen zeggen. Enige verdediging voor overgevoelige naturen als ik is sarcasme. Anders merken ze hoe kwetsbaar je bent. Je zou tenminste één uitzondering kunnen maken voor je broer, je tweelingbroer. Een eeneiige tweeling, inderdaad. Maar nauwelijks één. Ach, ik heb hem toch in geen 20 jaar gezien. Reden te meer om moeite te nemen aardig tegen hem te zijn, James. Ik heb me de moeite genomen hem toe te staan zichzelf uit te nodigen. Nou is de beurt aan jou. Weet jij zeker dat de gedachte aan het geld van tante Constance niet door jouw hoofd spookt? Ik vroeg me al af wanneer je daarover zou beginnen. Dat testament was zeer duidelijk. Het geld werd vermaakt aan de oudste zoon van haar broer. Nou, daar ben ik nou toevallig. Ja, met 2,5 minuut. Ja, dat kan niemand mij verwijten, hè? Je gedraagt je wel behoorlijk, hè, James? Je jaagt hem niet op de kast. Die? Die is niet op de kast te krijgen. Ik heb het op alle manieren geprobeerd. En ik ben er nooit tegenslaagd. Hij had moeten trouwen. In wezen ben jij de geboren vrijgezel en hij de ideale echtgenoot. Hé, wacht even. Zo'n slechte echtgenoot ben ik nou niet, voor u wel? Nee, dat niet, maar het kost je soms wel moeite, terwijl het voor hem doodnormaal zou zijn geweest. Nou, hij heeft al een kans gehad. Als hij die verloving met Emily Chambers niet verbroken had, hadden we nu geweten wat voor echtgenoot hij zou zijn. Hoewel, ja, ik kan hem niet eens ongelijk geven. Met dat hoofd en die benen? Dat ze kunnen deelnemen aan de verkiezing tot paard van het jaar. Het doet, James. Ze zijn beide de dans ontsprongen. Waarom beide? Omdat hij bij alles eerst de gebruiksaanwijzing raadpleegt. Hij zou zich in de twijfelaar hebben opgesteld. Emily smachtte naast hem. En les 1 van echterlijke plichten voor beginners. Je doet het alweer. Wat? Onaardige dingen zeggen. Hij heeft ook een hoop goede eigenschappen. Tientallen, honderden. Gek is alleen dat ik altijd moet denken aan de vele slechte eigenschappen die hij heeft. Nou, wil je nog thee? Boos? Ja, James. Ik vind het niet prettig dat je zo laatdunkend spreekt over iemand die je zo naast staat. Speling der natuur, Mary, meer niet. Maar ja, goed. Misschien heb je gelijk. Ik draaf weer door. Ja. Ja, ik wil wel nog een kopje thee. Goedemorgen, juffrouw Parkinson. Goedemorgen. Ik wilde graag een bedragje storten. Hebt u een rekening bij onze bank, meneer? Nee, ik ben nieuw in deze omgeving. Oh, nou, wilt u dan dit formulier invullen? Wat is het bedrag waarmee u de rekening wilt openen? 10.000 pond. Om precies te zijn, 10.001. Oh, dergelijke bedragen behandelt onze directeur, meneer Ash, persoonlijk. Wat is uw naam? Threadneedle. Edward John Threadneedle. De naam is niet onbekend in de bankkring. Wilt u even wachten, meneer Threadneedle? Goedemorgen, mijn naam is Ash. Gaat u zitten, Threadneedle.
dank u. Juffrouw Parkinson zei me dat u een rekening wilt openen voor een bedrag van 10.000 ponden. Is dat juist, meneer Threadneedle? Nee. 10.001 pond. Oh, juist, ja. Dat is een vrij groot bedrag. Onze bank biedt u verschillende mogelijkheden dit prettig te beleggen. Misschien mag ik u daarvan... Nee, dank u. Ik ben niet geïnteresseerd in beleggingen. Ik verlang zelfs geen rente. Alleen dat u er zorg voor draagt. Zoals u wilt. Hebt u het geld bij u? Ja, hier in deze tas. Misschien wilt u het even voor ons natellen, juffrouw Parkinson. Blikje. Dan kunnen meneer Threadneedle en ik de formaliteiten afhandelen. Alsjeblieft. Wel, meneer Threadneedle, kunt u mij een paar referenties geven? Waarvoor? Ik deponeer hier mijn geld, meneer Ash. Ik solliciteer niet naar een betrekking. Oh, het is maar een formaliteit. De gebruikelijke procedure voor nieuwe rekeninghouders. Het spijt me. Houdt uw procedure dan maar voor iemand anders. Dit is niet alleen een belediging, het is bovendien volslagen belachelijk. Ik vertrouw u mijn geld toe, meneer Ash. Een groot bedrag. En u verlangt van mij een bewijs van goed gedrag. Zou het niet meer voor de hand liggen als ik u daarna vroeg? Ik kan u verzekeren dat uw geld hier volkomen veilig is. Het krediet van de bank loopt in de honderden miljoenen. Ik heb het niet over de bank, ik heb het over u. U zou niet de eerste bankemployé zijn die met stille trom vertrok. Is het niet, meneer Ash? Als ik het goed begrijp, weigert u dus iemand te noemen die ons inlichtingen kan verstrekken. Inderdaad, ja. Als ik iets te verbergen had, zou ik zeker niet degene noemen die u daarover kon inlichten. En mocht u afvragen waar dat geld vandaan komt, dan kan ik u verzekeren dat ik geen bank heb beroofd. Ik heb kort geleden een huis verkocht in Yorkshire. En dit is het bedrag wat het heeft opgebracht. Oh, dan begrijp ik dat u niet wilt investeren. U bent van plan hier een huis te kopen? Mijn plannen staan nog niet vast. Voorlopig logeer ik bij vrienden. En kunt u enig bewijs van de verkoop overleggen? Uw nieuwsgierigheid kent geen grenzen, meneer Huis. Hier is een brief van de makelaar die de transactie voor mij heeft uitgevoerd. Daarin vindt u alle details. Alsjeblieft. Dank u. Hebt u er enig bezwaar tegen als ik contact met hem opneem? U weet niet van ophouden, meneer Huis. Waar gaat uw gang? Precies 10.000 pond, meneer. Plus 1, alsjeblieft. Dank u, juffrouw Parkinson. Wilt u de rekening van meneer Threadneedle in orde maken? Dat is dan alles, neem ik aan. Dank u wel. Vergeet uw hoed niet, meneer Threadneedle. Alsjeblieft. Nogmaals dank. Ik apprecieer uw hoffelijkheid en uw zakelijkheid. En ik stel me veel voor van de service bij deze bank. Edward, wat enig. Na al die tijd. Mary, laat me eens even naar je kijken. Nou, jij bent niets van... Kom binnen, Edward. We zitten al even op je te wachten. James' aanwijzingen waren een beetje moeilijk te volgen. Ik zou bijna zeggen, opzettelijk misleidend. Onzin. Nou, neem maar een kleine test. Ik dacht dat je na die eentonige rit uit Yorkshire je brein wel weer eens in werking wou laten treden. Er trad iets anders in werking. Dankzij jouw aanwijzingen stond ik op de stoep bij de Unie van Vrouwelijke Vrijwilligers. Wat toevallig. Och, je bent onmogelijk, James. Let maar niet op hem, Edward. Hij is nog steeds niet volwassen. Nou, gaan jullie nou eens naast elkaar staan. Moet dat? Ja, dat moet van mij. Zo, de gebroeders Metcalf eindelijk verenigd. Het is niet te geloven. Na al die jaren lijken jullie nog op elkaar als twee druppels water. Dan zal ik toch even mijn hoed afzetten. Oh, Edward. Je bent kaal. Goeie hemel. Ik dacht dat jij net zo goed in je haar zat als ik. Je ziet het, Mary, op een haar nagelijk. Ach. Ja. Nou, kom verder, Edward. Goed. Wat fijn dat je er bent. Kom binnen. Ja, we hebben dan ook wel een heel verschillend leven geleid, hè? Ik speelde rugby en jij richtte op een clubje van, wat was het ook alweer? Natuurvriendjes, ja.
Ik werd in Holland gedropt als parachutist en jij was sergeant betaalmeester. Hey James, doe dat niet zo geringschattend. Edward had genoeg gezond verstand om zich verre te houden van dat mannelijke gedoe van jou. Wil je thee, Edward? Wij hebben al een uurtje geleden gedronken, maar James wilde net niet weer gaan zetten. Niet waar, liefje? Oh ja? Goed hoor. Ah ja, ik heb mijn tweelingbroer in jaren niet gezien. En op het moment dat hij binnenstapt, word ik naar de keuken gestuurd. Je hebt nog tijd genoeg om met Edward te praten. Vooruit, gemarcheerd. Ga toch zitten, Edward. Jij had niet zo lang weg moeten blijven, Edward. Jawel. Weet je, mijn gevoelens voor jou, Mary, zijn namelijk nooit veranderd. Ik had mezelf verbannen. Waarom ben jij dan teruggekomen? Een ambtelijke instelling, denk ik. Ik hou niet van onafgehandelde zaken. Ik heb mijn best gedaan je te vergeten, terwijl ik wist dat me dat niet zou lukken. En dat ik eens terug zou komen. Ik heb alleen geprobeerd het zo lang mogelijk uit te stellen. Het is eigenlijk niet eerlijk. Waarom niet? Jij herinnerde je mij zoals je me het laatst gezien hebt. Op mijn 29ste. Mm-hmm. Maar ik wist precies hoe jij eruit zag. Ik hoefde alleen maar naar James te kijken. Behalve het haar dan. Ja, dat is waar. Wat zeg je van mij? Teleurgesteld? Niet in het minst. Mijn gevoelens voor jou hadden niets te maken met je uiterlijk. Voor mij ben je dezelfde. Nog altijd die rust. Het gevoel dat je jezelf en anderen volledig aanvaardt. Een aanvaardbare zaak om af te handelen? Nou, die term was minder goed gekozen. Kijk, Mary, ik geloof dat ik op het punt ben aangekomen waarop je behoefte krijgt orde op zaken te stellen. En je af gaat vragen waarin we gefaald hebben. Op die manier heb ik het eigenlijk nooit bekeken. Ach, alles was erg verward toen. Maar na zoveel tijd heeft alles zijn plaats gekregen. Denk je dat wij het goed hebben gedaan, Mary? Oh ja, Edward. Ja, daar ben ik zeker van. Ik geloof dat ik dat James hoor met de thee. Hij draagt altijd een blad met kopjes alsof het een ton weegt. Hier is de thee. Breng jij tegenwoordig, Edward? Nog steeds sterk en zoet. Laat mij maar inschenken. Jij morst altijd. Ja, kat is buiten, melkflessen buiten. En de deur zit op het nachtslot. Mijn dagtaak is volbracht. En, Edward, wat zal het zijn? Whisky of warme melk? Whisky. Ja, gelukkig. De melk kookt altijd over bij mij. Nou, daar gaat het weer. Een eerlijk glas whisky. Gestookt in een garage. Zeker 14 dagen oud. Ashley. Dankjewel. Proost. Oud toch gauw. 3 weken, zou ik zeggen. Gek, hè? Maar ik heb het gevoel dat het maar een paar maanden is. In plaats van 20 jaar. Maar het is helemaal niet zo gek, James. Maar wat er intussen ook veranderd is, het is duidelijk dat jouw dunk van mij onveranderd is. Welke dunk? Dat ik een soort uinig ben. En niet in staat tot normale gevoelens of reacties. Dat is een beetje sterk uitgedrukt. Maar goed, goed. Misschien zou jij het niet zo formuleren, maar je houding zegt genoeg. Hoe zou jij mijn houding dan willen omschrijven?
Een mengeling van minachting en neerbuigendheid. Ja. Jij bent verbitterd, hè? Oh nee, beslist niet. Nee. Om verbitterd te zijn moet iets je raken en dat doet het niet. Nee, ik ben alleen nieuwsgierig naar het waarom. De oorsprong zal wel liggen in het feit dat we een tweeling zijn. Als we gewoon broers waren geweest, dan had ik het kunnen accepteren. Wat? Dat jij anders bent. Je weet toch dat de psychologie grote aandacht besteedt aan het bestuderen van eeneiige tweelingen? Er worden net als ratten gebruikt voor uitgebreide experimenten naar onze gedragingen en reacties. Ja, dat weet ik. Ja. En daar kwamen we dan, hè? Uit hetzelfde eitje gekropen, uit dezelfde moeder, op hetzelfde moment. Alleen, ik was iets eerder. Ja. Ja, dat kwam mij duur te staan. Tweelingbroers. Niet van elkaar te onderscheiden. En toch zo verschillend. Ja, ik begrijp het niet, James. Als jij weet dat we zoveel verschillen, waarom heb je dan zo'n grondige hekel aan me? Omdat jij alles in je verenigt. Wat ik in een man veracht. Als kind al. Ik klom boompje. Jij? Je speelde met meiden. Oh, jij was altijd kieskeurig met eten, terwijl ik zo'n honger had en niet eens wist wat ik had. Het enige waarom jij niet gepest werd op school was, omdat ze ons niet uit elkaar konden houden. Die whisky is niet slecht als je hem snel drinkt. Mag ik nog eens inschenken? Oh, ga gerust je gang. Het was pas nadat we gemobiliseerd waren dat ik het me goed realiseerde. Jij werd ambtenaar bij Rijksbelastingen, vrij logisch, naar je dienst bij de administratieve troepen. Maar ik kon op dat moment geen baan vinden en dat gaf mij volop de tijd om over jou na te denken. En weet jij hoe ik jou zag? Als een gekooid dier. Product van een uitstekende opvoeding, van eeuwenlange cultuur, het toppunt van vernuft. Gewillig plaatsnemend op een krukje achter tralies. Het was een bestaan. Ja. En wat voor een bestaan. Vertel eens, heb jij eigenlijk in al die jaren ooit zelf een beslissing mogen nemen? Of alleen maar dag in dag uit handelen volgens de voorschriften, zonder ooit je eigen verstand te hoeven gebruiken? Ach, nou begrijp ik waarom je het over een gekooid dier had. Inderdaad, ja. Voor een brok voedsel en wat comfort heb jij jezelf gedegradeerd tot een stripfiguur. Dat is wat jij gedaan hebt. En daarom heb jij de pest aan mij? Ik heb eens iemand horen zeggen dat de mensen die we niet kunnen uitstaan, diegenen zijn die tekortkomingen hebben die we zelf trachten te verbergen. En ik geloof dat dat waar is. Ik was bang voor het soort persoonlijkheid dat jij bezit, omdat het precies tegenovergesteld is aan de persoonlijkheid die ik aanvaardbaar acht. Als je gewoon een broer van me was geweest, had het me niet kunnen schelen. Maar een eeneiige tweeling, waarvan de een vrouwelijke neigingen vertoont? Wie van ons was trouw aan zijn aard? En wie deed zichzelf geweld aan? Misschien zijn wij minder identiek dan jij denkt, James. Tenslotte ben ik kaal. Tot de 25e waren we niet uit elkaar te houden, dat zegt mij genoeg. Mij heeft het nooit gestoord, James. Nou, mij dan wel. En wat deed jij eigenlijk, terwijl ik het volk van zijn laatste cent beroofde? Oh, allerlei dingen. Maar alleen als ik er zin in had. Alleen dingen die ik leuk vond. Zoals? Instructeur, bergbeklimmen in Schotland, hondentrainer voor een beveiligingsfirma. Mm. Oh ja, en vader van een jeugdherberg. Nou, heel interessant. Maar niet erg lucratief. Je kan niet alles hebben. Nee. Nee, maar jij schijnt niet veel meer te hebben dan herinneringen. Wat bedoel jij? We zijn nu midden 50, James. Ik had de gelegenheid van vroeg met pensioen te gaan. Ik heb een auto, een caravan, ik vis, ik speel golf. Maar wat voer jij uit? Ik heb de indruk dat jij op het moment geen werk hebt. Nee,
En je bent voorlopig nog niet toe aan je ouderdomspensioen. Hoe doe jij dat? Nou, goed. Ik heb een werkloosheidsuitkering en Mary had een beetje geld. Het gaat wel. Het oordelen naar je whisky zit maar net aan. Ja. Het geld van tante Constance is zeker al lang op, hè? Ja, ja. Ik dacht wel dat dat ter sprake zou komen. Dan moet jij eens goed naar me luisteren, jongen. Het was een duidelijke zaak. Zij liet die 500 pond na aan vaders oudste zoon. Aan mij, dus. Ik weet dat we maar een paar minuten schenen. Niettemin kwam het mij toe. Ja. Heb jij enig idee hoe wanhopig ik juist in die tijd was, James? Ik was meer dan een half jaar ziek geweest en toen kreeg ik die brand. De verzekering dekte nog niet de helft. 250 pond zou een uitkomst voor me zijn geweest. Het spijt me, ik zat zelf een beetje krap. Ja, joh, zo is het leven. Iedereen krijgt klappen op zijn tijd. Het is aardig je zo wijsgerig bezig te horen over andermans tegenslagen. Erg aardig, ja. Jij wilt het doen voorkomen alsof jij de verstandige weg hebt bewandeld, hè? De rijkdom te vergaren naar een leven vol inspanningen. Maar tot welke prijs? Ik heb 25 jaar lang 17 verschillende beroepen uitgeoefend. Alleen maar omdat ik ze leuk vond. En waar ik mee ophield, als ik er geen zin meer in had. Nou, en dat is een heleboel waard. Ik hoop dat Mary dat ook vindt. Ze is niet meer op een leeftijd dat een vrouw het leuk vindt, zou nog te moeten doen. Ze klaagt nooit. Dat is niet hetzelfde, hè? Zeg, waar wil jij eigenlijk naartoe? Oh, nergens. Jij bent begonnen mij te vertellen dat je mij veracht. Maar ik krijg de indruk dat jij met jezelf ook niet zo blij bent. Ach, loop naar de hel. Mogelijk is dat mijn uiteindelijke bestemming, James. Maar voor het zover is, staat mij hier nog iets te doen. Hier? Ja. Ik ben bezig met een grote transactie waar ik je hulp bij zou kunnen gebruiken. Wat noem jij een grote transactie? Er zijn duizenden mee gemoeid. En je kunt zeker op een deel ervan rekenen. Zo, wat is het? Op dit moment kan ik er verder nog niets over zeggen. Alleen geen woord tegen Mary, anders is het van de baan. Begrijp je? Oh ja, natuurlijk. James, heb jij je ooit afgevraagd wat dat gekooide die je dacht terwijl je zo sloom zat te kijken op dat krukje? Misschien bedacht hij wat hij zou doen als iemand de deur van de kooi eens openliet. Morgen, juffrouw Parkinson. Goedemorgen. Oh, meneer Threadneedle zie ik. Ja, inderdaad. Een naam wel bekend in bankkringen. Wat kan ik voor u doen? Ik wil de geld opnemen. Dat kan, hoeveel? 10.000 pond. Oh, maar dat is een tamelijk groot bedrag. En eigenlijk moeten we dat 2 of 3 dagen van tevoren weten. Dat begrijp ik wel, maar ik heb het geld nu nodig. Waarom neemt u niet liever een bankcheck? Het is nogal veel geld om bij u te dragen. Nee, dank u. Ik ben van 5 graag. Een ogenblikje dan. Ik moet het uit de kluis halen en dan ga ik uw bankrekening opheffen. Opheffen? Als ik het goed heb, staat er nog 1 pond. Ja, inderdaad. Daar ben ik weer, alsjeblieft. Zweef u wilt tekenen? E.J. Threadneedle. Zo. Dank u wel. En hier is uw geld, meneer. Dank u, juffrouw Parkinson, dank u. Black Watch. Wat zegt u? De kleuren van uw tas. Black Watch. Mijn vader was een Schot, ziet u. Als ik een das kreeg of een rok, was het altijd dierruil. Ik vond er niks aan. Ach, en waarom niet? Zo donker. Ik wilde liever een steward over mijn klotruit. Deze tas zal voor mij nooit meer de zaal zijn, jonge dame. Oh, nou neemt u me niet kwalijk. Het is echt een hele leuke tas. En het bevat mijn hele bezit. Dank u, mevrouw Parkinson. Dank u wel. Oh, uw hoed, meneer Threadneedle. Goedemorgen, meneer Ross. Goedemorgen.
Het is erg prettig dat ik uw naam hier zie. Het is al moeilijk genoeg om met iemand te spreken die maar voor de helft zichtbaar is. Laat staan als u ook nog geen naam draagt. Ja, het is de bedoeling dat u zich thuis voelt, meneer. Onze volgende campagne is een tube tandpasta bij een inleg van tenminste 10 pond. Oh, ik ben blij dat het nog niet zover is. Wat zou ik met 1000 tube tandpasta moeten doen? Wat bedoelt u dat u 10.000 pond wil deponeren? Inderdaad. Hier hebben ze. Ah, juist. Juist, juist. Ach, nou, zullen we maar beginnen met tellen. Dan gaan we. 1, 2, 3. Zo hebben we het dan, hè? Wilt u even tekenen hier? Ja. Voor. Zo. E.J. Threadneedle. De naam is niet onbekend in het bankwezen. Nee, zeker niet. Vertel dus, worden er tegenwoordig nog checkboekjes uitgegeven? Alleen als men om verzoekt. Wens u een checkboekje, meneer Threadneedle? Nee, dank u. Zou ik maar verliezen? Ik verlies alles. Die tandpasta zou waarschijnlijk ook bijraken. Nou, dat was het dan. Goedemorgen, meneer Ross. Ja, dat was het dan. Dag, meneer Tavito. Was dat meneer Threadneedle? Ja, zeg, wat een rare vogel, hè? Wat moest hij nou weer? Hij bracht 10.000 pond in briefjes van 50. Brengen? Ja. En hij heeft ze net opgenomen. Wat is net? 3 minuten geleden. Smaak het nou. Jij hebt het uitbetaald en hij brengt het recht naar mij. Waarom doet u dat in godsnaam? Ja, weet ik veel. Maar zouden we niet even tegen meneer Ash moeten zeggen? Ja, zeg, het is nou wel een bedrag. Nee, ik moet even gaan zien. Hou jij van tuinieren, Edward? Nou, niet zo erg. Maar zolang ik een tuin had, heb ik hem aardig bijgehouden. Miri is er dol op. Ze heeft groene vingers. Hoor je die vogels? Wat doe je eigenlijk met je tijd als je niet werkt, Edward? Oh, ik heb genoeg te doen, hoor. Vind je het erg dat je alleen bent? Helemaal niet. Ik heb het de laatste maanden vreselijk druk gehad met dat huis. Ik had geen tijd om alleen te zijn. Ik wist helemaal niet dat jij van plan was om dat te verkopen. Ga je weer terug naar Yorkshire? Nee. Oh. Waar ga je dan wonen? Een week of 2 bij jullie. En daarna ga ik met de caravan een tocht maken door Europa. Oh. Italië, Griekenland, ik zie wel. Misschien blijf ik voorgoed weg. Wat avontuurlijk, Edward. Niets voor jou eigenlijk. Nee, ik heb altijd gedacht dat jij snakte naar een rustig leventje. Partijtje golf, mooi leesboek. Eens in de week naar de club. Oh, ik vind het een grandioos idee. Grandioos of niet, het gaat gebeuren. Nou, ik sta echt versteld van jou, hoor. Voor ik wegga, zal ik je nog meer versteld doen staan, James. Oh ja? Zeg, jij maakt me nieuwsgierig. Ga je mee naar de pub? Iets drinken voor de lunch? Nee, liever niet. Maar laat jou dat er niet van weerhouden, hoor. Ik wil nog eventjes genieten van Mary's bloemenwereld, begrijp je? Zoals je wilt. Ik blijf niet lang weg, hoor. Dag. Doei. En, Mary, voel je er wat voor? Waarvoor? Voor de Griekse eilanden. De Acropolis, de wonderen van de Egeïsche Zee. Oh, het lijkt me verrukkelijk. Je zult een heerlijke reis hebben. Waarom ga je niet mee? Verwacht je daar antwoord op? Ja. Ja, ik zou er toen staat zijn geweest. Vroeger. Toen ik sterk genoeg was om mijn geweten het zwijgen op te leggen. Goedemorgen, meneer Ross. Goedemorgen, meneer Threadneedle. Ik wilde wat geld opnemen. 10.000 pond? Hoe raadt u het zo? Meneer S. zou u graag even kunnen spreken, meneer Threadneedle. U zou er zijn even met mij deze kans uit te gaan. Ik hoop dat u niet weer over investeringen begint. Ik ben niet geïnteresseerd. Dat denk ik niet, heb ik niet. Pardon, meneer Threadneedle voor u, meneer S. Ah, meneer Threadneedle. Goedemorgen. Hoe staat het leven? Bruisend, zoals gewoonlijk. Gaat u zitten. Rustig aan, maar vol energie. Mooi zo. Meneer Ross heeft u bij mij gebracht omdat u 10.000 pond wilt opnemen. Ja, gaat u zitten, meneer. Kom, meneer. Uit de boeken blijkt dat u 3 dagen geleden eenzelfde bedrag hebt opgenomen. Ja. En het direct weer hebt teruggestort. Ja.
Bent u dat vandaag ook van plan? Ja. Dat is zeer ongebruikelijk. Kunt u mij ook zeggen waarom u dat doet? Ja, ik heb u 10.000 pond in bewaring gegeven. Ik wil er zeker van zijn dat u ze nog hebt. Maar meneer Threadneedle, ik heb u al eerder gezegd dat het krediet van deze bank in de miljoenen loopt. Uw 10.000 pond is niet meer dan een zandkorreltje in de woestijn. Voor u misschien, meneer Ash, maar niet voor mij. Ik verzeker u dat uw geld hier veilig is. Ja, u bezorgt het personeel alleen maar extra werk. Wat een rare opvatting, meneer Ash. U doet alsof ik u dankbaar moet zijn dat u mij toestaat mijn geld bij u achter te laten. Zo is het niet, meneer... Natuurlijk is het niet zo. Het is een onderdeel van een vooropgezet plan om de doorsneeburger fijn te malen tot een slaafse massa. We mogen dan in dit land geen kampen hebben of geheime politie, maar de rechten van het individu worden telselmatig ondergraven. Meneer Threadneedle, ik heb niet... Ze knagen aan onze vrijheid, meneer Ash. De belastinginspecteurs, de milieubeschermers, de welzijnswerkers. Allemaal belust ons te vertellen wat we moeten en wat we niet moeten. En nou zal u me een beetje gaan vertellen wat ik al dan niet met mijn eigen geld mag doen. Nou, meneer de directeur, hoe heet u ook alweer? Ash, ik zal met genoegen mijn geld ergens anders brengen als deze bank zoveel moeilijkheden maakt. Maar het is helemaal niet nodig, meneer Threadneedle. Als u van tijd uw tegoed wilt controleren, dan staan je voor Parkinson en meneer Ross altijd graag tot uw dienst. Dat is ze dan, verdomme geraai ook. Goedemorgen. Ik zal even uitlaten. Nou zeg, die was behoorlijk vervelend. Excentriciteit kan ik tot op zekere hoogte verdragen, maar hem zouden ze niet los moeten laten rondlopen. Ach, weet u wat het is? Hij valt best mee, hoor. Ja, een beetje vreemd, meer niet. Ach, weet u, in onze wereld is er geen plaats meer voor mensen als meneer Threadneedle. Hij had 400 jaar geleden moeten leven. Ik geloof het ook. Ja. Enfin, volgens die makelaar in Yorkshire is alles in orde. Mooi. Dank u, meneer Ross. U kunt gaan. Graag. En Edward? Heb jij al een besluit genomen? Ik dacht dat ik je dat verteld had. Ik ga een paar maanden naar het vasteland. Nee, nee. Ik bedoel die transactie waar jij het over had. Oh, dat ja. Goed, James. Ik zal het je vertellen. Ik ben bij jou komen logeren om twee redenen. Ten eerste wilde ik Mary en jou nog één keer zien voor ik wegga. Ja, en ten tweede? Om een bank te beroven. Een bank beroven? Nee, die is goed. Ja, dat is toch onzin? Nee. Ik ben van plan een bank te beroven van 10.000 pond, James. Ik zou het wel alleen kunnen doen, maar het is eenvoudiger en veiliger als jij me helpt. Ik ben bereid de opbrengst eerlijk te delen. Maar je bent niet goed wijs. Wat weet jij nou van alarminstallaties, explosieve vluchtauto's? Niets. En ik wil het niet weten ook. Dergelijke primitieve en agressieve middelen passen meer bij jou dan bij mij. Je meent het. Verdomd, je meent het. Ja. Nou. Doe je mee of niet? Ach man, je bent niet goed bij je hoofd. Na al die jaren duik jij plotseling hierop met een dol, driest, misdadig plan. En verwacht dat ik je daarbij zal helpen en een zware straf zal riskeren. Je weet niet waar je begint. Oh nee? De bank in kwestie bevindt zich in High Street. De directeur heet Ash. Doet heel gewichtig en is niet erg snurren. Hij woont in Moorleen met zijn vrouw, die vet is en gewichtig. En twee kinderen, die ook vet zijn en verre van snugger. Zondagsmorgen speelt hij golf en koopt een paar obscene blaadjes in een achterafzaakje. Ja, wat heeft dat er nou mee te maken? Dan krijgen we meneer Ross. Jong, behulpzaam, onopvallend en waarschijnlijk zonder ambitie. Juffrouw Parkinson is ook onopvallend. En heeft afgezien van een abortus op de middelbare school verder een onopvallend leven geleid. Ja, maar waarom vertel je me dat nou allemaal? Om aan te tonen, James, dat ik alles grondig heb onderzocht. Goed. Je beschikt dan over enige informatie omtrent deze personen, maar... Maar daarmee heb je me nog niet duidelijk gemaakt waarop ik... op mijn leeftijd nog zou toetreden tot het misdadigersgilde. Hoewel jij blijkbaar staat te popelen.
James, jij hebt mij verteld dat je 17 baantjes hebt gehad in 25 jaar. Ja? En dat jij alleen opstapte als jij daar lust in had. Inderdaad. En Boothroyd, Boothroyd's groothandel in wijn en gedistilleerd. Wat is er mee? Weet jij nog dat er 4 of 5 jaar geleden, omstreeks kerstmis, tijdens het vervoer een vrachtwagen met whisky verdween? Jij was daar toen toch transportopzichter, dacht ik. Wat wil je er verdomme mee zeggen? Alleen dat de dieven blijkbaar precies op de hoogte waren van de route van dat transport. Nou, je doet net alsof ik daar iets mee te maken had. Nee, niet direct. Jij was wel zo slim je bijdrage te beperken tot het verstrekken van inlichtingen. Probeer dat maar eens te bewijzen. Waarschijnlijk is die rode wel te vinden die altijd zo'n blauw trainingsjack droeg, weet je wel, die jou steeds drankjes aanbood in dat cafeetje St. George and the Dragon. Weet je wel? Genoeg. En de politie ook. Ze weten alleen niet dat jij in die tijd met hem omging. En ga jij ze vertellen, als ik jou niet help bij die bankroon? Wel, nee. Mijn eigen broer. Nee, niemand ziet graag zijn eigen broer in de gevangenis. Nee. Ik wacht het alleen te bedden om een opsomming van je uitgelezen deugden te voorkomen. Dus als ik weiger, ga jij niet naar de politie? Nee. Nee, beslist niet. Zoals ik al zei, ik denk dat het me alleen ook wel zou lukken, maar ja, met z'n tweeën gaat het vlugger en dus veiliger. Ah, ik begrijp het. Nou? Stel nou dat we dat geld hebben. Jij smeert hem naar Europa, maar ik kan niet weg. Ik heb meer, ik heb een huis. Zo gauw ze een beschrijving hebben van de mensen van de bank, verschijnt er een montagefoto en dan duurt het niet lang voordat iemand de gelijkenis opmerkt met James Metcalf. Heel goed, James. Zeg, en vertel me nou eens wat het verschil is, het enige verschil in ons uiterlijk. Nou, dat jij kaal bent. Ja, maar dat ben ik niet. Dat wil zeggen, ik was het niet tot ik me kaal schoor, 14 dagen geleden. Waar is dat nou weer goed voor? Voor jou, James. Om jou een waterdicht alibi te verschaffen. Kijk, als ik naar de bank ga, draag ik steeds een hoed. En als ik binnen ben, zet ik die opzettelijk af. Zodat ze zien dat ik kaal ben. Oh, ja. Begrijp je wel? De montagefoto stelt dus een kale man voor. Hoe sterk de gelijkenis ook is, niemand zal durven veronderstellen dat jij daar iets mee te maken hebt. Tenzij ze denken dat iemand in 48 uur zo'n kop met haar kan laten groeien. Wat? Ben jij uitgekookt? Vergeet het niet, James. Ik heb zelfs mijn haardos geofferd om jou veilig te stellen. En het risico? Zeer gering. Ik geloof dat ik de perfecte misdaad heb beraamd. En, James, perfectie is eenvoud. Wat is mijn deel? 5.000. Ik doe het. Daar had ik 1.000 pond onder durven verwedden. Was je daar zo zeker van? Ja. Tot nu toe heb jij op mij neergekeken. Het zou onverdraaglijk zijn als je de rest van je leven tegen me op moest zien. Maar waarom, Edward? Waarom nu, ineens? Om eens voor één keer mijn tong uit te kunnen steken. Jarenlang heb ik als kleine ambtenaar werk gedaan bij je hersens bij versrompelen. Maar altijd met het uitzicht op een bevordering en de mogelijkheid tot meer verantwoordelijkheid. En toen kwam er een algehele reorganisatie en mijn kans op promotie was verkeken. Versrompelen van de hersens zal eeuwig doorgaan. Ah. En al die jaren heb jij daarop zitten wachten? Niet bewust. Het begon mij pas te dagen
toen ik mijn huis te koop aanbood. Ik ontving een routineschrijver van de makelaar en, kennelijk per vergissing, zat daar een brief bij aan een zekere Threadneedle. Deze gaf details over de verkoop van grond. Maar hij gaf mij ook een andere identiteit, waardoor ik formeel over veel geld beschikte. Maar ging de bank dat dan niet na? Natuurlijk, natuurlijk. Ze hebben die makelaar geschreven. Hij bevestigde de gegevens uit die brief, maar hij wist niet dat meneer Threadneedle op dit moment een beetje anders uitziet. Maar dat verklaart me nog steeds niet waarom. Alleen de voldoening te weten dat de hersenmassa niet geheel en al versrompeld is. Waar is James? De stad in. Ik heb een afspraak met hem om nog iets te gaan drinken voor ik wegga. Voor je weggaat? Waar ga je dan heen? Naar Dover. En dan verder in oostelijke richting. Oh, maar toch niet vandaag? Ja, Mary. Weet James het al? Nee. Zullen we elkaar nog ooit terugzien, Edward? Ik denk het niet. In ieder geval denk ik niet dat Engeland mij ooit terug zal zien, Mary. Alles lijkt me ineens zo zinloos. Waarom? Ik meende het, toen ik je vroeg met me mee te gaan. Daarvoor is het nu te laat, Edward. Misschien komen jullie eens voor een vakantie. Hè? De caravan is groot genoeg. Dat zou heerlijk zijn. Ik moet nu weg. Dag, Mary. Dag, Edward. Ben je daar eindelijk? Wat zou het zijn? Hoe is het met ijs? Ik neem een dubbele. Nee. Van hier af aan moeten wij exact hetzelfde doen. Oh. 2 whisky ijs, alsjeblieft. Nou, daar zitten we dan. Het is nu 17 minuten en 20 seconden over 2. Waarom zeg je dat? Omdat onze horloges gelijk moeten staan. Om 2:45 beroven wij die bank. Vandaag? Ja, luister goed. Je weet wat het is? Ja? Als de torenklok 2:45 slaat, ga je de bank binnen. Jij gaat recht op juffrouw Parkinson af. En je neemt 10.000 pond op de naam E.J. Threadneedle. Hier heb je een voorbeeld van de handtekening. Er is nog tijd genoeg om dat te oefenen. En wat doe jij? Ik neem terzelfde tijd hetzelfde bedrag op van dezelfde rekening, maar ik wend mij tot meneer Ross. Dus dit is wat jij verstaat onder een uniek en onfeilbaar plan. Goeie hemel, man. Als we dat doen, dan zitten we nog zo in de baai. Ja, waarom? Omdat het personeel verplicht is het saldo na te gaan en te noteren welk bedrag er is opgenomen. Ik verzeker je dat nog juffrouw Parkinson, nog meneer Ross dat zal doen. Weet je dat zo zeker? Vanaf het eerste ogenblik heb ik juffrouw Parkinson en meneer Ross geprogrammeerd. Als zij een van ons aan de baan krijgen en we vragen om 10.000 pond, dan voeren zij een aantal handelingen uit, maar geen van hen controleert het saldo. Waarom niet? Omdat juffrouw Parkinson denkt dat jij direct naar meneer Ross gaat om het geld terug te storten. En meneer Ross denkt dat ik het onmiddellijk terugbreng naar juffrouw Parkinson. Maar wat in werkelijkheid gebeurt is dat wij beide de dichtstbijzijnde uitgang verlaten, ieder met 10.000 pond. 10.000 van mezelf en 10.000 gepikt van de bank. En dan? Staat je wagenlijst soms geparkeerd? Natuurlijk niet. Als wij de bank uitkomen, neem ik die 10.000 van jou over. Jij neemt de bus naar huis en ik loop naar de rivier. Een rivier? Waarom? Ja, daar huur ik een skif en ik roei op een gemak naar het trapje bij St. Martin's Bridge. Nog in 200 meter van je huis. Dan vraag ik aan een van de jongens die er aan het vissen zijn om de boot terug te roeien. En ik slenter naar jouw huis toe. Ja, dat klinkt allemaal erg aardig. Maar als we in die bank zijn en iemand voelt nattigheid. Het is vrijdag, het is maartdag. Iedereen heeft het veel te druk. Nou, drink je glas leeg. En houd dit van nu ervan op. Een hoed? Ja, een hoed. Als jij hem in de bank 1 keer afzet en iemand ziet je haar, ben je verloren. Nog 30 seconden. Ik mag niet te vroeg zijn. Als de torenklok 2:15 slaat. Als ik het maar hoor, met
was het verkeerd. Ik moet stipt op tijd zijn. Hierdoor. Voelt u zich wel goed? Ja, ja, heel goed, dank u. Echt? Wilt u niet even gaan zitten? Nee, dank u. Ik voel me uitstekend, dank u. U komt zeker zoals gewoonlijk. Inderdaad. Nou, het is dik in orde hoor, we hebben het nog. Ik begrijp toch echt niet waarom u dit doet, meneer Trachnidor. U kunt er op vertrouwde tijd goed voor u bewaren, eerlijk waar? Ja, ik dacht dat ik duidelijk genoeg wist, was, jonge dame. Zolang mijn geld zich in deze bank bevindt, wens ik het van tijd tot tijd te zien en aan te raken. En daarna opnieuw te deponeren. Alsjeblieft, dit is ondertekend. Ja, nou, natuurlijk. Dat is in orde. Hier is uw 10.000 toe. Maar voelt u zich nou echt wel goed? U beeft zo. Waarom gaat u dan nu even zitten? Nee, dank u, juffrouw Parkinson. Ik heb nog meer te doen vandaag. Goedemiddag. Goedemiddag. Ik hoop dat hij gauw opknapt. Hij is vandaag zichzelf niet. Hallo, meneer Frenidel. Hoe maken we het vandaag? Uitstekend, dank u. Zo, dat is wachten. Nou, laat ik nou eens raden wat u komt doen. Ik denk dat u mij een bedragje van 10.000 van kop toe vertrouwen. Fout, meneer Ross. Ik wil genoemd bedragje aan u ontfutselen. 10.000 in vijfjes, graag. Nou, dan had ik het deze keer mis, hè. Als je het uiteindelijk maar goed hebt, meneer Ross. Ja. Druk vandaag. Gewoon. Alsjeblieft het incassobewijs ingevuld en ondertekend. Juist. En hier hebben we dan de 10.000 volgende Frenidel. In vijfjes. Dank u wel. Ik wens u het prettig. Insgelijks, meneer Frenidel. Insgelijks. Mary? Mary? Jo. Ben je thuis? In de keuken. Is Edward al terug? Terug? Hoe bedoel je terug? Hij komt niet terug. Hij komt niet terug, natuurlijk komt hij terug. Nee, James, dat doet hij niet. Hij zei dat hij een afspraak met je had in de stad om afscheid te nemen. En dat hij daarna met de auto en de caravan naar Dover vertrok. Dan is hij zeker van gedachten veranderd. We hebben iets gedronken en we gingen uit elkaar om ongeveer... Wat is er, James? Je ziet ineens zo bleek. Niets. Niets aan de hand. Zal ik thee maken? Ach, zeur toch niet zo'n mens. Oh. Niets aan de hand, zeg ik toch. Als je zo begint, ga ik maar eens kijken hoe de tomaten erbij staan. Een vriendelijk zwijgen is ver te verkiezen boven jouw wijze van converseren. Oh, James, wil jij alsjeblieft de televisie uitdoen? Zo. Ik heb de krant bijna uit, dan gaan we naar bed. Wie zegt jou dat ik naar bed ga? Ik denk dat ik nog een tijdje op blijf. Dan blijf je op. En aangezien jou niets mankeert, zou je zelf ook die rottelevisie uit kunnen doen in plaats van mij te sturen. Neem me niet kwalijk. Ik wist niet dat je iets anders deed dan in de ruimte staren. Ik zat te denken. Ach, goed, dan toch op! Zeg, wat heb jij? Niks. Ik heb niks! Hé, hey, heb jij dat berichtje gelezen over die boot? Hoezo ook? Jij hebt toch de hele krant, hè? Blijkbaar is er bij de stuwdam een omgeslagen skif gevonden. Hij was gehuurd. Wat staat er nog meer over? Een visser heeft een tweedjasje gevonden. De bootverhuurder heeft het herkend. Het was van de man die de skif bij me had gehuurd. En er stond ook een naam in. A. Nee, wat staat er? Wat staat er? E.J. Threadneedle. De politie vraagt iedereen die inlichtingen kan geven zich met hen in verbinding te stellen. Is er een lijk gevonden? Nee. Nee, dat niet. Ze hebben gedrekt, maar er is niets gevonden. Wordt er iets gezegd over een tas? Een donkergroene, geruite tas? Een tas? Nee. Nee, waarom? Zomaar. Toen ik thuis straks naar huis liep, zag ik een vent in een skif met een tweedjasje. En die had zo'n geruite tas tussen zijn knie. Nou, zou je dat niet aan de politie moeten vertellen? Ach, nee, natuurlijk niet. Er zijn hoofd van dat soort vage inlichtingen waar ze niks aan hebben. Ik
Waar zou Edward nu zitten? Misschien toert hij al door Frankrijk. Waar die ook zit, over ons zal die niet inzitten. Mijn broer Edward zit over niemand in. Die gaat over lek als het hem uitkomt. Hé, wat onaardig nou weer. Heeft hij tegen jou eigenlijk nog gehad over het geld van tante Constance? Terloops, hoezo? Nou, vlak voordat hij wegging, zei hij zoiets raars. Hij zei, 250 pond van het geld van tante Constance zou nu zeker 10.000 zijn. Ja, James, waar ga je nu naartoe? Ik? Waar ik naartoe ga? Naar bed! Naar bed! Op een haar na, door Graham Blackett. Vertaling, Joke van den Berg. Rolverdeling, Edward Metcalf, Hans Karsenbarg. James Metcalf, Erik van Ingen. Mary Metcalf, Marijke Merkens. Meneer Ash, Frans Kokshoorn. Meneer Ross, Jan Borkes. Juffrouw Parkinson, Willy Maasdam. Technische realisatie, André Jansen. Assistentie, Bram Hengeveld. Regie, Bert Dijkstra.